Noch nicht. Kann man Ja, die komen daar. Ja? Ja, ja. Als het allemaal weer in bij Bonaire of Brassie, hè? Ja, ja, dat is wel leuk. Daar is het leuk. Het is al 4 maanden weg. Nee, dat wel alleen. Ja, heb je de dag erop al gecorrigeerd? Hello.